We zijn er weer, live in je uitzending met het programma Mijn Verhaal. In Mijn Verhaal geven we mensen de ruimte om hun verhaal te vertellen. De mensen zijn zelf verantwoordelijk voor de dingen die ze zeggen in onze uitzending. Vorig jaar was het, geloof ik, een paar maanden terug, hebben wij met Longo gesproken. Longo is van Bronsweg. En hij heeft in onze uitzending toen fel en heel fel uitgekomen tegen 3 mensen. Maar kost dit maar met andere woorden. Maar kost dit maar. We praten over scheldkanonades. Dat wil zeggen, constanta boy bij kost dit maar. En achteraf, denk ik dat nou, ik moet mijn excuses aanbieden. Omdat ik bij kost dit maar ja. En hij wil het in deze uitzending doen, omdat hij eerder, tijdens mijn verhaal geloof ik, Berto zal me dat vertellen, want mijn collega Dilman had het gedaan, had hij ook die zaken gedaan. Dat kostte maar in een uitzending. Hij zit hier bij ons en we gaan met hem erover praten. Ik kan me tegen dat kostte maar sabidatori, want ik was niet in de uitzending. Die dag mijn collega Dilman had die uitzending gedaan. Maar goed, laten we met hem praten. Fijn kom je brada, dat is boem? Ja maar rustig. Ik abrokoponik mopo. Ja, bro, op onder Bronsweg. Bronsweg. Mooi. Het idee, ik denk wel een biggie stap, want dat biggie smile doet zo staan. Ja. En is dat hier 5 maar sorry. Zo verder, nam tala december om je wiki. Hier december, die sabi mintum da wiki, die na sabi tum da wiki. Hier pala go libado da wiki. Ja. Nee, sabi psa. Oké, ja, mi atibe bro. Hier voor je een model. Ja, die bono even een model nam bikosi. Biko gebruik een woord waardoor ze ja bima gebruik die woord dan de nam tada excuus. Mi hakis meneer Gapsi excuus, meneer Panza, Bernard excuus, meneer Café excuus. Dat pike de mata mi te mi woord baka. Ja. Ja, mi te mi woord baka de vis en vuil bikosi, mi to na te de baka, boto na libi baka. Ja. Maar sabi psa, tijd met sabi psa. Hoe zijn jullie dus dit man? Oké. En dat je ook go to Sunday. Oké, je ook go to Sunday. Hoe de sembedita pandi, hoe de sembedita woko go. Nou wat dat staan ze. Heb je dat model. De ma bi kwame liba. Hebi poi no mi hati bi bono. De ma beko na presifiles. De ma bi kwame liba hebi poi ja. No mi hati bi bono. En die waardoor me bi denki fara. No hem bigi kosi. Maar de ma be ability? Wel, de ma be ability. Mi be ability juist. Maar mi kosi pasa ileti. Ja, precies. Maar soms we kosi sa aleti sa abi. Ja, en dat die bedoel. Ja, die dem bedoel. Maar Tori City wel? Ja, no, de famta fanki, no, mim tai Tori City. A mianki itori an City. Mim kabai son. Ja, mooi. Ja. Mooi. Ku hi pisi, mi la de ma excuse. Bede ma te de leti, mi te mi woord baka. Ja, tenanga nande. Ja. Maar ik bedoel, Tori Fi, wat awaride bekonja zei die bekonta. Ja. Asa dat ko in orde gbapi, de ma be kwai libato, de ma be kwai presi. Asa dat city? Ja, iso na de seka ja. Oké. Seka wa model. Oké. A seka te godo de mesten de manier de ta wo kwa go to ordering. Ja, mi ko de ma se fan. Maar de manier dat ze be conscient dentro dat ook toe. Ik ben dat toe. Ja, maar dat is dat met bita fostale maar. Maar dat is dat aussi autour la gangan sembe. Dat mi ko fan ko no yo center mi. No me go fan ko sembe di center mi ala no center mi go atacha hati bonu. Ja, klopt. Oké, no mi la excuse mi te mi woord baka. Ja, maar want to move sa, fu saide no pass. Ibes dora sa di wala no pass. Omdat misref be denki plus be luku fini tu. Fa 6 moja mis don e denki fu luku tu. If werkelijk na de mai make a fout of ano de mai make a fout. Maar no de na 6 moja da mi si taki no. De mai make a fout ja. Maar de fout sabe make ano be como to adema. Ja. Mooi, maar me fene bigi fi yon taki mo puta broko pondo kombaka. Ama ite sasa mi take taki. E fwa sa nipsa, anga la di aleti. So isi we taki pasa aleti fu.
En if je shillik wan van dat no mi be psa, mi be taki passa of mi be kosi passa. Ja. Dat die wan ko terug en je taki luku no brada. Mi abi mi leti, maar mi be taki passa of mi be kosi passa. Ja, me abi mi leti me Ja. taki passa. Je be taki passa. Taki Maar passa. dat je wan boesa En nie. ik Maar kan- respect ik One yo. teken die, you know maar win Nooit die. Teken Maar we hebben wasa maar respect dat die. ja bi die teken partij da. Fa je chateau yo maar win le man. Da, da. Dat toch. Maar we willen spreken voor Ja. gado, maar we willen spreken. Terwijl maar me kwa voor, en niet eens wat voor, maar even stak ik, mi psa marki en die wan ko terug. Ja. Dan me willen spreken, maar mi moet hebben respect. Zij bewan taki tot slot. Una horen la tot slot. Me abi next so taki mo mo lekim da hi sembe goli ba gantangi di haika. Tenanga nande, tami to na temi fout. Ja. Ja. Kan tangi fi. Ja. En we hebben het kort gehouden. Sommige dingen moet je gewoon niet lang doen. Hij heeft gelegenheid gemaakt van de ruimte om zijn verontschuldigingen aan te bieden aan 3 heren. Wanneer kan je in de bakken? Meneer Gapsi, Uh-huh. meneer Café, en meneer Panza. Oké, deze 3 heren, hij biedt zijn verontschuldigingen. Het was in een tory van heel lang terug. Hij vond dat die mensen gewoon waar hij werkt, dat die mensen daar zijn gegaan. En hij was er niet mee blij, hij was boos. En die bij center aan Malik Fabi Taki. En toen heeft hij uitgescholden, keihard uitgescholden, omdat hij boos was dat de man kon niet pressie. Maar uiteindelijk, na een paar maanden, zegt hij van, weet je wat dat ding is? De Tory-regel was zo, ik heb te veel gesproken, te veel uitgescholden. Ik kom terug en ik wil mijn verontschuldigingen aanbieden. En we hebben hem de ruimte gegeven en hij heeft het ook gedaan. Dat wil zeggen dat je groot bent. En dat is grootheid. Tewa play biggie, dat precies zo play biggie. Je biggie als je je fout hebt ingezien en je biedt je verontschuldigingen. Wij bieden ook onze verontschuldigingen samen met hem. We staan achter hem. En we hopen dat deze 3 heren, Bakatosha Sadibala, Ufika Sadi Wabiliti. Sa taki doa pesi, Wabiliti. Wabiliti. Hey, thanks. We gaan eruit. Dankjewel voor het willen kijken naar deze uitzending van Mijn Verhaal. Tot een andere keer.